de Delta werken. Landgenoten die door de ramp getroffen zijn, en gij, redders en helpers in de ruimste zin. U hoorde koningin Juliana die zich richt tot de Nederlanders. Meer dan 1800 mensen zijn omgekomen. Duidelijk is dat een ramp van deze omvang in de toekomst voorkomen moet worden. Het Deltaplan wordt gelanceerd. Dijken worden verhoogd en zeegaten afgesloten. De bereikbaarheid van de provincie Zeeland is vele malen gemakkelijker geworden. Dit is de koningin Emma, de veerpont over de Oosterschelde tussen Zierikzee en Cats. Die wordt in december 1965 uit de vaart genomen en de Oosterscheldebrug komt daarvoor in de plaats. Koningin Juliana stelt de brug, die nu de Zeelandbrug heet, officieel in gebruik. Een bijzonder staaltje architectuur met meer dan 50 overspanningen. Tot 1993 is dit een brug waarvoor tol betaald moet worden. Een ander voorbeeld van technisch vernuft is de Haringvlietdam, overigens niet in Zeeland, maar in Zuid-Holland. De Haringvlietdam wordt in 1971 door koningin Juliana geopend. De dam bevat spuisluizen die het water van de Rijn en Maas naar de zee kunnen doorlaten. De hoofdkraan van Nederland, wel genoemd. Nog één afsluiting en de deltawerken zullen voltooid zijn. Voor de Oosterschelde worden op het ogenblik proeven genomen met het storten van blokken door zware helikopters. Wat, als alles volgens plan verloopt, in 1978 gebeurd moet zijn. Ja, en het is niet 1978, maar het is 1986. Your Excellencies, ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to welcome you all here. En het is koningin Beatrix die de opening verricht van de Oosterscheldekering in aanwezigheid van prinses Juliana, prins Bernhard en de dan 19-jarige prins Willem-Alexander. En ook gasten van omringende landen zijn uitgenodigd. We zien het Belgische koningspaar, Boudewijn en Fabiola, het groothertogelijk paar van Luxemburg, Jean en Josephine Charlotte en de Britse prins Andrew. In 1987 opent prinses Juliana de weg over deze kering. Nou, het NOS-journaal besteedde maar een paar seconden aan deze openingshandeling. Maar gelukkig hebben we deze prachtige foto nog.